Schiedam. Beter bekend als Zwart Nazareth. Een keelrooknest aan de monding van de grootste rivier van het land. Een stad was het nauwelijks. Eerder een optelsom van kleine gemeenschappen met elk een eigen kleur en beklemming. De mensen leefden er grotendeels van jeneverfabrieken. Reizigers die vanuit Delft kwamen aansporen, schreven hoe het stadje midden in het sappig stollend weidelandschap lag te braken als een vulkaan. Vol vuren van branderijen en flessenfabrieken. Omringd door tientallen torenhoge molens met veldraaiende wieken. Alsof er binnen de wallen niet genoeg geploeterd werd. Soms leek het één groot drankhol. Op wasdag, wanneer de vrouwen warm water mochten halen bij de stookketels van de branderijen, werden emmers jenever gevuld in plaats van met heet water en afgedekt met dampende dweilen. De meeste buurten verkeerden in verval. De verarming, die in de binnenstad begonnen was, had als een ziekte om zich heen gegrepen. Schijnbaar door niets en niemand af te remmen. Een lauwe stank waasemde uit de muren van de drankfabrieken. De grachten dampten, de oogst van de arbeiders zwom in de alcohol. De kinderen hoesten zich de long uit het lijf. Dat was het. Zwart Nazareth van 1899.